So say nee, like ek vlog, like ek record nou die hele minute. Oh, ja, like die hele minute. Soos nou ek staan en record ons net hier. Nou wat, hoe kom record jy so? Nou kom maak jy so lang video. Van kyk nee, like is beter ek gee my mense genoeg content. Verstaan jy? Daai Sandy jy ken hoe speel daai Sandy? Ja. Hoeveel minute hours is daai? Like die is net 45 minutes. 45 minutes. Ja. En is nie kyk nee, my video's is nie gemaak om nou te kyk, is gemaak laat jy relax. Le choutieki of chuchavaki, jy sit en geniet jou net self. Is nie gemaak om nou te kyk, lag en dat jy klaar nie. Jy ken ek wil jou iets wys man. Daar is ook goed hè nee, wat ek in my video's doen nee, maar ek notice hulle nie en dan kom in my fans hulle sê my daaronder, dat ek maar is wat hulle sien, verstaan jy? Verstaan jy? Ek doen dit net so. Ek sê, Video. ja, is video. Ja, daar op Facebook, YouTube, Instagram. Jy het YouTube J. Ja, is YouTube. Die hy gaan, dat is op die YouTube. Ja, bon, sit hom daar. Ek het vandaag Abra in my kassie ontmoet. Precies in my kassie. Ek ontmoet hom net basically elke dag, tweede dag op Facebook. En die goed. Ek het hom vandaag ontmoet. Ek sê, David, what's up, my nigga? Shout out to you, bro. This I'm a cool guy in person. Het is de eerste keer wat ik jou zie. I like what I see. Niet in een gay way, nie, maar ik zeg jou niet. Oh. Waar kan die credits so cheap mee, bro? Ik ken niet hoe het mijn phone gaat voelen. Ik het voor die 6 minutes om te recorden. Dit is wat dit is. Waar is jullie? Like net in je gallery of wat? Of was je op je net? Wie is mijn mama? Oh, nou zet je net dat Ocean Square Pens. Dat zal jullie mij nou gaan zien en die hele video's zien wat ik van die tijd af ga recorden. Maar daily het mooi poes, like, dat wordt mooi poes gaan. Hier zo, mami. Hier zo, mami. Net hier zo, mijn bas. Misschien als jullie uitkomt. Altijd als ik mijn phone zo voor die shops hou vast en voor mezelf record, dan denken die mensen ik verkoop mijn phone. En dan zeggen like, ik zeg like, verkoop je phone. Nah, bullshit. I'm recording myself. Oké. Ik heb mijn tweede pak. Die is mijn tweede pak wat ik verkoop, maar ik weet niet hoeveel ga verkopen. Wacht op. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zo ik net 2 ga verkopen. Ik moet nog 8 verkopen. Om mijn tweede pakje te verkopen. Zo de die als die in klaar zit, later vandaag. Het is kwam zakje nesi ya kaibra. Kai ya bro nesi kere kai gada masa. Kere kai gada masa. Je Marisa ngwa arop ta di video token. Marisa ke ngama ba. Marisa che. Je is die eindelijke hond die zo. Tura boy. Die eindelijke hond. Hoe bantura boy, jika me niet zo maken joh. Hallo sister. Just hier nee. Bebe, ira ni tani mo diari du. Bilani. Tura boy voulait pas comme ça là, mais tura boy moet restaurant. Micro me. Restak, maar ik zie die man kijk me met dat, kijk wat ze is, ik malo wat. Maisa. Ik weet je, die kunnen niet hallo die mebra. Zeg me mensen hoe lekelen Melanie. Nee, restak. YouTube. Ja, YouTube zei jullie honne. Ja, YouTube zei jullie honne. Hoe zit Owens? Hoe zit Owens? Jullie ken jullie ze cherry ze stuur me 5 rand credit.
nooi mee. Vat net die credit nou, dat lijn. For free. Ha, niet voor free niet, je koop mos. Nee, Dat hoor. is niet zaki, bra. Oh, maar je zal no vlees van kool gaan koop. Oh, hij die wensen ook niet. Ja, snaka. Je zal no vlees van kool gaan koop, maar dat is zaki. Dus nee, salut Camila niet. Kijk zo gauw, toen zijn die chami. Owens, een zondag, die shops was kakboring vandaag. Dit was statig. Ik en mijn braas was en als trainer met Delhi. Ah, dus eigenlijk met Delhi nu met Delhi zei, lief secretaire van ding. Hij is al voor eeuwig voor Delhi job, maar hij kent ons allemaal is net fucking mannen wat Zula. Nou, jullie komen nee net zo aan man. Later ons dus, maar ja, ik ga jullie die story dromen man. Maar het mooi poes gaat vatten, Owens. Zal je wat jullie liggen? Those guys treated us like dogs, baby. Net die zo mee bas. Change. Yeah, change. Sorry, papa. Ja, no. Net die zo mee bas. Oh, zo kaakstel en stadig en al die hele goede. But it is what it is. Zoals jullie gezegd, mijn mensen, ik was heel dag voor mijn shops. Like, heel fucking dag. Like. Ik was heel dag zo gaan zoelen, wat. Maar ik heb niet met 50 gemaakt. Ik heb net zo ver à 10 rand gemaakt. À 10 rand. En ik moet nou DNA verkopen. Laat die klas, laat ik. Oh, vera meu. Nee, Owens net hier zo. Hier is die credit bij mij. Niet fair, bro. Aha, jullie kennen mos. Al rook MTC ons werk op die 10 rand prijs. Verstaan je? Zoals ik jullie zei, ik was heel dag in. Ik ga doen wat ik moet gaan doen. Ik ga doen wat ik ga zeggen, ik zal doen. En dat hele goede verstaan je. Soms kijk maar nog tot die zon zakt. Als die zon zakt, dan gaan we. Verstaan ze? Bra, like examen hier zo en examen op YouTube ook. Maar YouTube zal deurkomen, wens. En als hij deurkomt, ik beloof dat je dan een paar keer mee bent, zo, dan verkoop ik mijn credit. Of hoe zit ze? Verkoop mijn bens net hiervoor dan. Dan pan ik mijn credits. Oh, die man is net ingestapt. Zo meer aan masker. Nee, ik heb ook aan masker. Die poes met een oogje. Van als je dingen gaat. Ik heb dingen samen gaan werken op een keer. Je kan nou wat doen voor die credit. Support die business, support die business. Ja, man. Ah, niet. Of ja, ik zal nou aantrekken. Yo, maar mijn bra, ik zal even jou liggen met die shanty nee, ik zula gaan. Ja, Leg op YouTube nee, ik zula mee. je maakt een vlog, joh. Ja, bra, ik vlog elke dag, bra. Je moet dat draai gaan maken in mijn page. Nou, weer. Ja, Toshan Square Pens. Toshan Square Pens. Zolang je net Square Pens zet, ik zal daar opdag. Ja. Nee, no, promote ook net voor jullie, Tiga, man. Away. Dat is Maides, ja. Jullie zien. Zo voor dit, laat je skillt mee om zeker te maken dat jullie heise mensen gaan subscribe vandaag. Hoeveel is jullie in die huis? Nee, want dat is zo 5 dagen niet waar. Oh, nee. Dat kan niet lekker veel waar. Je kan surprise. Away. Nee, snap. Je moet niet zeker maken voor dit wat ik nou ga maken. Ja, like a payment, jullie gaan subscribe. Ja. Yes, Ja, like, share, everything. Everything, me bro. I say please. Everything. Understand? So, it is what it is. It is what it is. Zo, like, zo zijn nou eens 9 minuten maken het. Die dag ook gaan vlog gaat. En deze is currently bezig om te uploaden. Verstaan je? Zoals ik ga land bij die joint, dan begin ik uploaden ik die. Dan morgen die tijd, dan kijk je. Morgen die tijd, like je kijk op.
En maar je moet ook daar zo checken op de Shani man. Ik zal net checken op mijn IG. Het was IG. Ja. Ik zou net denken, ik heb een link daarmee. Oh, like Angel by Ja. bio ne. Yes, Ja, nou sê hulle gou jou Instagram naam. Nou, ASAP Casey. Maar you can get my t-shirts at Midas. Official Midas. Awe. Ja, like die link is in die bio like soos die man daar sê. Verstaan jy? Ja, bra, like ja. Jy ken die mense like complain altyd met video's is lang en wat dan sê ek hulle nee, like ek neem nie my video's vir mense wat die vision het. Verstaan jy? Like mense wil ja, like mense wil nou kyk laag, dan skip hulle, dan gaan hulle aan met lewe. Like is nie so nie. Like ons kyk goed om seker goed te leer van toe. Goed aan. Ja, verstaan jy? Soos en hulle sê, like baie mense sal nie die video nou kyk nie, maar as hulle my eendag in die bensin sien, sal hulle die video kom aflees. Ja, verstaan jy om dit. Ja, verstaan jy. Maar hulle sal nie die vision klik. Dit is hoekom ek almal wat nou sê, "Ai, jou video's is lang." Ek sê, "Nee, jy sal my goed kyk." En jy sal dit met kragte Kyk, ja. Like nou wat ek sê, jy gaan kyk, maar jy sal self voel om te sê, "Jo, maar ek sien nou die man is hierso, maar jo, verstaan jy? Nee, wait, jy wil tel ook jou part van jou lewe, verstaan jy? Ja, like daai is die hele rede hoekom ek so lank maak. Laat as ek gaan kyk en ek sien jy op aarde nie, jy die goed om te kyk. Verstaan jy? Man is a positive energy. Yes, verstaan jy? Altyd bra. Like ek doen dit nie vir nou nie, ek doen dit vir 10 jaar van nou af. Verstaan jy? Like my hele vlogs word geaim 10 years from now, dan sal hulle sin maak. Ja. Verstaan jy? Like my hele video's currently as hulle gaan kyk word, dit sal nie sin maak. Maar when you get to that Point, ja, like dit sal sin maak. Like ek vision dit vir daai tyd nie vir nou nie. En daai is die ding wat baie mense sal nie klik nou nie. Ja, verstaan? Maar die groei ook net op die vlog. Ja, like soos en nou ek het hulle gesê ek moet elke dag 54 my shops kom maak. Maar currently as ek DNA verkoop, klaar verkoop, dan het ek net vir die dag R20 gaan maak. Verstaan jy? So einde van die maand, nee, en dan gaan koop ek vir my ateki. En dan sal hulle ook sien ek gaan koop vir my ateki van die Zama. Wat hulle sien die Zama is. Ja, like die Zama is like is nie 'n ding wat ek net kom wat verstaan jy? Like ek Zama 2 kan ek Zama hierso en vlog. Die en ek maak seker ek lyk na vir my vlog. Verstaan jy? Jy moet dan op 'n post. Ja, verstaan jy? Ek kan nie al lig na maak lyk hier, verstaan jy? So ek moet altyd lyk. Maar is mooi man, ek is maar ook 'n danser. Awe. Ja. Nee, ek sal die man enige tyd features, die man wil gaan feature, maar sê net waar like wat jy maak lekker event, dan kan vlog ek net die event. Ja. Verstaan jy? Ja, en dan sê jy doen jou ding, ek doen my ding, verstaan jy? Promote. Promote om saam. Saam, ja, verstaan. Ja, van JJ dans, ek sê die mense, soos nou my bra gaan dans. Ek gaan vlog daai hele plek. Verstaan jy? Dan gaan vlog ek. Dan kry jy nog extra content en content. En dan drink ons, dan geniet ons. Jy ken ek werk en ek geniet op dieselfde tyd. Baie belangrik en lekker. Baie belangrik en lekker. Ja, bra. Ja, like my lady dans ook. So kan jy ook link. Nee, ja, maar piano net. En ek is ja, like daai omdat ek ken en ek is 'n bietjie old school guy, van ek is van die Kwaito era. Check. Nou sê ek op voor jy dans nee, leer dans eers die ou moves. Ja, like leer dans eers punch, Kwaito, jive, dan mix jy die goed. Nou jy wil net ja, like moenie op nuwe goed hê. Hoekom ek kom vos altyd as die video's sê kyk ou dans video's. Jy ken ek sal om eendag vat net as ek kom vandag. Want jy was ook 'n danser maar. Ja. Ek was. Obviously dit is hoekom ek dizzy, like the way you can, verstaan jy? Like alle de kom hier maar staan nie, ken die pad. Verstaan jy? Nou hoe ken jy nou? En like ek was hier ook groot geraak hier. Sien met Tiffany. Dat is my cousin daar. Hou op man. Is ja. Oh, okay, nee. Ja, like ek was ek kom bly mos daar. Sit daar so give die Andy, dat sien ek altyd dit staan daar net. Give die try. Try ja. Try. Oh, ja nee, bro, ek het altyd geskate, maar ek het nou gaan quit van ek het te veel lava gaan geraak. Ek het doos geleer ken. Verstaan jy? So Jy net agter kom as ja, bro, as jy doos geleer ken. Check jy. Nou nee, sê kom nou like nou wil ek eendag nee, jy moet net sonder musiek staan en heel dag. Ek praat van oggend dit af tot aan die heel dag dans. Ja. Ek kry net heel dag. Ja, maar dit is beter as jy kom reg en jy moet reg. Alles is mooi. Kry net like heel dag, jy staan en dans net. Ja.
Miskien moet ek vir Joe en hom link up, dan dans hulle heel dag. So ook is ook fijn. Ja. Maar je moet net dat weet van een man daar. Ja, verstaan jy so? Ja, like ja, as die werk as die Zula is. Ja, Is alles. baie. Ja, maar like eintlik moet ek net van Joe kant af van hy is vry enige tyd as skoolkind. Ja, Verstaan jy ja. so? So hy is vry enige tyd. Je moet net bij mij laten weten. Ja, verstaan jy? Ik van zo bij weten. Is ja, vat net. Ek sê jy kan ook my nommer hoor en vat. Ja. Pap, is ja, 085 Milani. Allah, fijn. 053 1914 Ocean met dat tier voor, dat is een Toshin. Ja. Je schrijft net Ocean, dan zet je net dat tier voor. Dat is een Toshin. Dan zegt hey, dat is ons any ding. Ja. Is om mijn bas. Credit. Maar vandaag is een stadige dag. Ja, kijk, nee, het is zondag en ik verstaan. Verstaan je? Het is zondag. Ja, lele net rond wat. Misschien van morgen af. Like, ik hoor van, misschien op die zwakste morgen moet ik tenminste als ik hier erg waar met 50 rand maak, aan 30 rand maak. Ja, ik kan op die ja, net. Verstaan je? Van ik ken einde van die man. At least als 10 bra, laat ik net voor mij tegen gaan. Ja, sama is dat is niet een ding wat ik net wat van nee ik het mee zal ook gaan zeggen ik smaak die werk brak smaak een YouTuber. Ja, dat is een quick cash. Ja, brak het daar nee gaan zeggen bra. Bra like je moet weten ik ga precies ik smaak bra met mijn werk. Kijk ik mind om met hom te werken, maar voor hom werk. Zo, hoe spreek smaak je? Kijk nee, a wetman zijn ding is nee. Hij maakt zeker dat ik en Jay ons moet elkaar Jay. Like hij draait ons tegen elkaar. Ja, check je. Altijd, kijk net ook in zo'n werksplek. Hou net op, hij laat lijken om altijd als een good guy. Ja, bad guy en dat. Ja, hij vat jou, hij lijkt. En enige strijd. Kom ik zeg, ik en Jay ons werkzaam, onze colleagues, check je. Makkelijk. Die post wat ons het is similar. Ik heb zo gemaakt, Jay het zo gemaakt. Ons het die gaan green. Ik zei die voor hem, Jay zei hij voor hem. Op het einde van die dag, hij zal nog steeds als een good guy lijken. En dan is ik en Jay quite free. Verstaan je? Ja, maar dan moet ik en Jay weten, ons is één mens zijn. Ons moet voor heel klein laten voelen. Verstaan je? Like, kom ik zeg één ding. Titles nee, is dat. Chicken is een mindset, is een ding om je mind te controleren. Titles, manager, CEO, supervisor, dat is niet titles, bro. Maar je mind laat denken, die man is superior, maar het is zo niet. Nee, ja, maar het is zo niet, maar ons zal nog praten met bro, ons zal link. Nga, mee bro. 100 Milanis. Jullie moeten niet vergeten, subscribe, comment, share. Alsjeblieft. Hey, mooie vrouw mensen. Voor Delhi man. In front of Delhi. Zo mijn bas. Nou, dit lijkt die credit dat die mannen iets gaan maken. Niemand wil kopen. Kom in. Niemand wil kopen meer. Maar als staat er dag mee, verstaan. Als een slow day. You know, like I do understand. Kom eens gaan kijken hoe ik voerman zijn kant. Kom eens gaan kijken hoe ik voerman zijn kant. Jammer dat ik jullie zo niet zon en druk, maar die zon zakt die kant zo. Yes sir. Credit. Hey, die kan is ook stil, jong. Kijk net, is stil, bro. Like, is totally fucking stil, bro. Zo gaan nou, je gaat dit eens doen. Maar ik zal nog biggie staan, bro. Zo biggie staan, kijk wat de poes gaan aan. Zoals nou mijn gezicht blink makkelijk in zijn poes. Hier is die credit, Melanie, net die zo bij mij.
Jy ken jou kleintjies al sê stuur my R5 credit. Ek hoop ek. It's a very slow day, ne? But don't worry. Tomorrow we will make our monies. Yes. Tomorrow we will make our monies. Every day I'm with you. You are my partner. Yeah. Yeah. Yeah? Owens, relax. Ek ken wat dit julle mee gaan sê en ek het dit gaan onthou jy. Ek het dit nie gaan vergeet nie. Onthou jy wat jy gaan sê. Jy like almal kan my advice gee maar jou net ek kop toe gaan vat. Ek het net gaan sê omdat sê is. Kom ek sê toe, kom ek sê die initiale products. Ja. Die jou en jy sien met grawe. Ja. Ja, nee, straight hulle is nie. Ja. Is net julle wat dieselfde product het maar julle ken mekaar verstaan julle. Ja. Verstaan jy. Nie soos ek en die Owens nie. Ja. Ja, bra, like ja, like ek het gesien ne, die wat die Shanti daar gaan los het, toe lyn hy in die shop en toe kom daar customer toe koop met daar R5 toe gaan vat jy 2 daar. Verstaan jy hoe julle operate wat ek gesien het. Julle is 'n team julle om eerlik te wees. Daai is 'n team. Like hoe die meer op die straat heen. gee my die advice man my Owens jy sê ek soek 'n team op die straat. Ek sal net flop ne. Probleem aan net a one man. Away, a one man army. Business. Ja, Keep it one. away. Excel van nou af Excel. Jy kan lag en grappe maak Maak. in die business. Moet ek Syria. kak dood ernstig wees. Saliu. So saliu. Ja, vang net bloed nog mos. Ja, nee, Owens like ek was ook ernstig. Ja. Is net hier so baby girls. Ja. Ja, die yellow bone wat daar sit. Wie het jy hier like jy kan ook die is daar jou familie jou partner maak. Ja, in 'n business. Ja. My familie en my besigheid hulle sal my afbreek. Ja. Van hulle wil altyd 'n broodjie koop of hulle wil 'n suikertjie koop. Ja. Wat is die? Jy sal dit nie maak nie, wat. Net hierso. Hier is die credit. Jy reik baie lekker vrouens. Eerlik te wees. Ek hou van die feit ook wat jy gaan kan dit. White man. Ja, ek kan nie. No, moet ons lyn of hang jy nog? Wil jy nog aan? Ons kan kyk Owens, dis die tyd. Ek tak klop. Ja? Oh, hallo. I don't want die. Deze met die time. 2046. It's 8 o'clock, my bro. 2046 is 8 o'clock. Dis as Ja. 6. 6 o'clock. It's 7. So die hele tyd ek is kak vroeg al. Etje. Jy Dis is kaklat. laat.
Ik is kak vroeg, bra. Zij is kaklat. Hoe is het kak laat? Kijk, De draak nou 12 uur. Weet je ook aan die. De draak 12 uur bij mij je niet. bedoelt zo als je vroeg opstaat op je tijd, 7 Ja, o'clock. dan is het kak vroeg, Ja, bra. het is kak vroeg Dat op je lijn. is kak vroeg op die lijn, joh. Waarom dat? Ik is... Hier, bra. Daar hier zo. Auwa. Hier een paar seconden nog. Tot, dit was al 24. Jij is met dat 2 hours. Hij zit aan 2 20. hours. En dat was net 6 Ik o'clock. kijk je zo net. Zeg maar, ah. Dat was net 6:57. Je weet, je kijkt zo dat ze like... Wat de poes gaan aan. Die verder niet gewoon gaat draaien. Zet goed de zijn tijd in. Abo. Sinds je daar al zijn feikelen. Hij is die mensen. Kama, feikele. Nee, ik zie je zo original, maar zo'n tijd hij komt fake. Hij kan feikelen zo. Yo. Kijk, jij fout zetten. Maak gauw die phone op. Waarom? Maak dit. Daar, Ja, 19. is recht. 19. Ja, is recht. 19 op je kop. Ja, kijk, like je voelt zijn is recht, maar die zegt... Die zegt eens met dat hier. Hij is zo dat zo. We gaan 9 o'clock. Geen seconde is dat zo voorbij. 1 minuut is voor de phone op. Maar hij weet het ook. 1 minuut, ja. Is. Ah, maar hij is voor jou. 2 hours. There's no sense. 2 hours. Ik is kak vroeg, bra. Dat is hastig, joh. Bandu Kanje. Bandu Kanje. Eh? Hours. Tetje. Bandu is je opa. Ik ken niet, bro. Zij zoeken geld. Ja, ik zoek die geld, bro. Get leech, mij, bra. Get leech. Kijk, die ken ons hassen. Dit is. Die vrouwmens wil ook niet mee gaan doen. Kijk wat ik haar credit wees. Ik wees haar credit. Ik kost hem onmiddellijk weg, jong. Jay is. Wanneer van die weet die me gaat kijken nadat ik je tijd gaf. Het is dan een keer zo next time in 2 days, hè? Ze zeggen, kom eens gaan eens. Amber en 9 o'clock. Ay, los dat grab op muziek. Bandu Kanje. Bantu. Maar ik was haastig, joh. Jay is met 2 uur. Dat is niet 2 hours. Ja, nee, like die Zula Het zo. was 6. No, it's 6. Hij is 7. No, it's 7. Ja, dit was 6. 6 en een paar minuten voor 7. No, als je net 6:51 geschreven tijd. Nee. Ja, als je net 20. 20:46. Ja, het is 2 hours. Het is 2 hours. Hey jongens, dan moet er rustig gaan. Jay zegt, Zij was Bandu Kanje. hey, gaan zoeken zak. They say the elephant gets the warm face. Yes. Man is yesterday. Eerste. Als je bent zo eerste is los Pablo. Ah. Dat is een eerste. Jay zegt, Pablo moet gaan los worden, dat is wat hij heet. Ilito. Ja. Let them know. Warning. Then we do linga. One no. Ja, om te zeggen, dat is zo. Hola, break it. Ali gaan niet. Al die
Professor Pablo. Professor Pablo. De Raposo Pablo. Hoe heet jij? Pablo! Pablo heeft wat met die graden. Zolang jij professor groot, professor Maar dat ook nu weer gaat schieten gaat door. Hij maakt nog professor. Tot vandaag moet jij alweer Die galen staan nog op. Weet je dat Pablo zei aan een paukjes nog niet gaat krijgen tot vandaag toe? Jullie zoekt dan een kreeg. Krijg je niet, bro. Hij Jij zoekt nog gaat jullie kom zoeken. Jullie komt net. Daar is niks aan. Ja. Klaar gaat dicht. How's it, boss? And yeah, my boss. Like just take it very carefully. Very. Thank you, boss. Thank you for the support, man. See you guys. Sharp. Negeran. Jij moet ook meteen losleunen, zo maar zeggen. Ah, is 8 rand. $10 serie chat is 12 rand. Neem die zit ik sta nog. They say, hey, nee, this is take a toepin up. Hey, I said a toepin up. It's 12 rand. Ja. Die zijn koop. Zou moeten zeggen dat dat zo groot is. Koop die man kwai of kredit. Ah, die man ik koop kwai, ne? $8 Hey, for $5 he just $7. Kijk naar Levi Professor Magda. Heavy na video push al koop. Mensen zouden dan zeggen, hey, look, nee, ik word een klager Ik op. zei net bij Pablo en Romse story kreeg. Ja. Steeds als je naar plankjes is wat je verkoopt. Oh, die deed je niks. Zoek een kreeg. Of op een Harry. Ja. Die geld moet inkomen. Ja. Hij zoekt iets om te gaan trekken. Het is alleen daar. Ja, bring. I want the blue wallet. Yeah, I want the easy wallet, the Yeah. blue wallet. Hier zo mooi voor mensen, je is de credit. Just yeah. Voor mensen is like je maakt nou net toe, bra. Like wat ik gaan loeren, toe was één dier klaar toe. Ik het moest die stap ik ga stap. Nee, broer van mij. Chip jelle. Ja, hij deed. Hier zo Melanie se. Ja. More ons is weer samen. Hij salam. Salam. Maar more jelle se shanti se voor die aan geraak ons bom die maar seconde. Nee, we zitten plannen vloed. Awe. Ja, ik sta in Zulama, je hebt 50 ki. Als ik hier 50 ki krijg, dan ga ik eens toe. Dan kom ik die aan 50 morgen gewoon. Ja. Hoe die net partner komt zoeken. Ik zal lieken. First weet je hoe Ja, jij partner. Jij klaar gaan Maar verifiëren. partner. Jij klaar gaan verifiëren. Biasa kayak die partner. Ik heb wat jou kan remind. Oké, dank je Leon. Je kan een partner krijgen, maar dan moet je trust of je partner heeft. Ja. Wat ik ga trainen. Ja, zelf. Ja. Ja, zet hem in de school. Awe. Nee, dank je me mensen. Laat die shanti net hier zo staan. Net hier zo, Kamilani, net hier zo. Man, what? Credit. Maar jy lyk oulik in die outfit van Joe, jong. Miskien moet jy my net jou nommer gee, ja? Sy lyk fire in die outfit van haar, jong. Lekker naai dan jy. Maar het is waar wat die mannen zeggen, ik kan lachen en grappen en wat, man. Om de ding die ons is mee braas, zal ik kakste move wees in mijn hele leven.
Hij is al die domste movies. Als ik moet denken, die ons is mijn braas, mijn vrienden. Nou, hier is mijn anker. Credit is net bij mij. Cegumar dai dengas. Ik ging go van slim sexy cherries ne maar shan dias maar. Anyway, je ziet mij plek om mensen se kinders te chachi. Ja, als ik mijn glamo hier neerzet, die glamo zal vallen, die zal gelegd worden. En ik zeg, oh, van hoe ik zet mijn glamo neer, dan ik sta rond voor dit. Zo laat die mannen leg net mijn glamo, laat ik moet mensen opnemen voor die shops. Dat is een hele proces. Dit is mijn was. Die mensen niet krijgen. Je gaat net dat 50 gaan verkopen, jullie 70. Ja, mijn mensen, voor mijn shops heb ik gaan proberen. Ik try altijd man, bestaan ze. Ik kan niet die hond leven, die joe niet. Ik heb wat ik vandaag trek alleen net om. Ik zeg Melanie, was die bottle wat daar was kan. Nou weet die ding gaat vat me. Die mannen die zijn die weg gaan gooien, dat mij daar. Het lijkt, hey, die man die kan gaan vat. Nou, like the container that was there, the Sprite one. Oh, it went. Oh, there it is. Oh, aye, bra. Ah, vat me Sprite ding krijg. Ik ken jongens met samen hier. Is toe gaan ons het samen gaan komen bij die shops. Kijk, die mensen kijken me alsof ik een malchak is. Sorry, man. Awan. Check. Dah. Boleh. Je zegt gelijk hier regen niet, hè? Je zegt met mezelf. En ja, dat kan zien. Hij vibra. Ik was check. Altijd. Zie kam get klasa go choto. Kui kam grawa. Nee, dat gaat nog maar, broer. Mensen moeten nog 20 omgaan dan. Zo, ik kan er waar net relax op die. Ik smaak 20 toch gaan net maar. Ik smaak nog biggie staan, man. Ik wil nog cake zal ik score. Kijk, patient bezig. Wat zien we pakje gaan? 20. Mama 20. Was ik dan kom re. Ja, ik kan niet bra. Nou die dacht ik nu iba miaga. Nou die dacht ik nu iba biba. Ja, nee. Oh, dat is ja, zelfs niet kan van nu iba bij biba bra. We gaan staan daar boven, we zijn jullie Ulegi shops. Beautiful lady, Jay is the credit. Just here. 8 weeks. Die shops lijken zo wel. Het lijkt als vol, nee, maar niet vol liggen. Dus dat staat er gaat daar. Ah, kaya brak.
Kami kam madi kamera sing amadame bra. Kami kam sing amagot kikam always kusa. Kaya nga ka de dia madi de van no di daktai kame. No di daktai okay. Kiri kam si chmu diage mai di hacha si gandre. Hacha si gandre van. Diage nga ka de nui ba ge mi no di dak nga ching ba. Pira, amuicha, madi daw miyachi. Ka che ngui ba miyama fan me new sin a khue watma. Ye. Khu ngaba escape be like beker sa khwara sa. Khaida ka dia sing ama watma ngaya tai. Oh, ni ya ngau bra ngau. Yeah, I like Rocky Day, yeah. Makaya, finish the Makaya. I like just throw it away, bro, because I don't smoke that one. I smoke there. Toen ane dag toe zie ik Charlie zijn negie Shami. Die is alweer voor. Yes, hij denkt. Lijkt nog mooi zoals altijd, bro. Yo. Yeah, man, credit. De draak tijd. Je moet gaan leren. Waar ik het heel dag gaan staan kan mee. Rugpijn en je moet weten dat ik het lang las gaan naaien. Zo mijn rug is vol en ik het heel dag gaan staan. Zo, ja bra. Ik zal even zo liggen. Als ik moet nou vrouw mensen kennen naaien. Ik zal zo net verliefd naaien mee bra. Je kan ook gaan trouwen dus maar. Je zal wel divorce als ik zo naaien. Je zal wel divorce als ik zo naaien. Van currently hoe honger ik is. Ha. Bra, dat is met dat vaatse cherry dit is bra. Ik ga zo net verliefd naaien. Je kan ook aan weet doorzetten. Als je weet doorzetten, ik vies zo net. Naaien op zoals Mohammed Ali. Pak. Pak you nigga, pak. Maar mijn mensen is honger. Al dat jullie goed. Ik ken als een hasselaar. Als een hasselaar. Ik kan niet no quit. Wieso mijn baas? Hier is die credit. Bijna niet, die zoek makkelijk. Ik ken wat een post erop. So, wat ik wil zeggen, Milanis is, please like, comment, subscribe. Do your boy a favor and maxi, like, fat, steel allemaal zijn phone in die huis, nee. Dan gaan subscribe, Jay. Dan zet je die mensen zijn phone terug. Verstaan ze? Please, man. So, kom ik gaan naar je toe te gaan verduidelijken op IG. Hoe kom ik dat ik die kan hebben. Zo morgen kom ik met een gefrieste borrel. Die huis toe kan voor de hallo. Is die credit, mama? Jongens, is niet. Like, comment, subscribe namens Tuition Square Pins. Ons checken in long run.